Wat is wel moeilijk geweest. Ja, heel moeilijk. Het is pas klaar als woensdag de stemmen zijn geteld, jongens. Dan is het pas klaar. Dat is politiek correct antwoord, maar dan is het heel moeilijk om erheen te halen, inderdaad. Bijna niet heel. Ja, je ziet het, hè? Bijna de helft van de stemmen. Dus wat dat betreft ligt alles nog open. Ja, maar dat is veel, hoor. Ja. 42%? 42,3. Ja. Ja, dus echt heel veel. Ja. Oh, dan wil ik de rest van de percentages niet weten eigenlijk. Ook wel juist. Het is jammer dat we niet het totaal hadden. Nou, ik had het nog even niet willen weten, denk ik. Oh, wat erg. Heb je zo voor me, Ger? Zeker. Is dat voor ook? Ja. Ja, het is wel trus. Ja, ik kan echt wel janken, meen ik echt. Ja. Oh, Poes, ik had misschien nog een idee. Hoe is het met jouw agenda? Is die nog goed bijgekomen? Oh, dat doen we dadelijk allemaal, Fren. Ik baal echt heel erg. Ik moet echt even... Ja, maar ik bedoel eigenlijk voor vanavond pas. Ja, weet ik, maar ik heb allemaal geen zin om over na te denken. Ik ben nu veel verdrietig. Oké. Was ik weer. Sorry. Daarom zit ik nog zo met spanning in mijn hoofd. Of je of Merel krijgt hem, of Hiske krijgt hem alsnog. Je hebt hem gewoon zelf gekregen. Ja, en dat is heel gek. Heel mooi. Ja, Bren, echt gaaf, man. Ja, ik ben echt stikjaloers. Oké, okay, meer opgeven is geen optie. Je hebt even een half uurtje kunnen huilen en nou is het klaar. En weer door. Wat een drama, zeg. Mijn hemel. Ja, nee, ik dacht tussen jou en mij. Weet je wat het is, Bren? Ja, wat ik zeg, ik had het ook echt jou anders gegund. Is het. Ik ben blij dat jij ze, als ik ze dan niet heb, ben ik blij dat jij ze hebt. Want je verdient het ook echt. Maar neem niet weg dat ik het echt kloot vind. Tuurlijk. Ik had het met die 4 stemmen. Ja. Tuurlijk, je gunt het iedereen. En nu heb ik er 6. Nog steeds. Ja. Ik moet 18, minimaal 18 stemmen hebben. Wil ik enigszins kans maken. Mijn enige hoop waar ik nu mezelf mee op probeer te peppen is... Oké, jij hebt ook 42,3% van de stemmen, dus dat kan, snap je? Ja. Als ik dat zou hebben, woensdag zou ik alsnog kunnen winnen. Ja, want we weten niet wat het verschil uiteindelijk is geweest. Misschien had je wel... De overige 42%. Ja, maar stom, ja, je weet niet wat de rest van het percentage is. Nee. Dus dat is het enige dat ik denk van, ja, kom op. Maar ik baal echt zo enorm. Tuurlijk. Ja.
Echt heel erg. Maar ik had nog erg gebaald als iemand anders dan jij zou krijgen. Nu zijn ze in ieder geval nog goed terechtgekomen, die stemmen. Nou, moet je nagaan hoe het eruit had gezien. Als jij en vriend niet tactisch waren gekomen. Dat had heel anders uitgezien. Ja, dus daarom ben ik nog steeds heel blij dat ik jou maar 1 stem heb gegeven. Ja, want de schade is nu nog enigszins beperkt. Het is in principe nog allemaal wel close. Nou ja, dat is het. Kijk, op his na zit iedereen best dicht bij elkaar. Mm-hmm. Dus dan heb ik zoiets van, dat baart me niet zo zorgen. Maar ik weet niet, dan had ik 11 stemmen gehad en dan was ik net boven die 10. Ik weet niet, dat had me een stukje meer rust gegeven of zo. En ik hoopte daar stiekem heel erg op. Het is misschien heel arrogant als je zoiets zegt, maar ik hoopte het gewoon heel erg. Ja. Nee, dat is toch logisch. Als Brenda heel blij mee is, kan jij er toch ook nog blij mee zijn? En het is terecht. Je wilt toch graag dat ik zijn bij het publiek? Het is toch in je om eens kijken wat voor fanbase jij ook achter je hebt staan. Het is middels terecht. Ja. Iedereen had die stemmen graag willen hebben. En dus het is niet arrogant om te zeggen van ik had ze stiekem mezelf heel erg gegund. Want tuurlijk. Ja. Everybody heeft dat. Dus, nee joh. En ook gewoon heel eerlijk. Ik vind dat je er best wel nuchter in staat. En je mag er knijterhard van balen. Ja, ik baalde iedereen die ze niet heeft gehad. De een zal misschien wat steviger balen dan de ander. Omdat je een hele rits hebt in te halen. Maar iedereen had die stemmen graag willen hebben. Ja, tuurlijk. Fair enough, toch ook? Of niet? Ja. Dus tuurlijk, ja. Het is een soort gebaal dan. Het is een hartstikke mooi gebaar. Ja, ik vind het ziek mooi. Tuurlijk, het is echt super gaaf hoor. Ja. Echt heel gaaf. Ja.